6 jaar geleden hebben de Verenigde Naties in samenspraak met 193 landen 17 duurzame doelen samengesteld om van de wereld een betere plek te maken. Internationaal, nationaal, regionaal en ook lokaal wordt hard gewerkt om deze doelen te realiseren. Ook in Zuidwest-Friesland voelen we ons verantwoordelijk voor het aanpakken van deze wereldwijde uitdagingen. Daarom zijn wij Global Goals gemeente. Graag leveren we in onze gemeente ook een bijdrage aan een eerlijkere en duurzamere wereld met gelijke rechten en kansen voor iedereen. Maar dat kunnen we niet alleen. Daar hebben we onze Meanskip voor nodig. En gelukkig gebeurt er al een hoop. Kijk maar. Wij printen duurzame sloepen van gerecycled materiaal. Maken wij 3D-sloepen. En er zitten al hier duurzame opties erop. Van Flexitiek, een buiskap van PET-materiaal, Friese vlag van PET-materiaal. En er zit een elektrische onderdroebing op. En alles is uitzacht door de TU Delft. Daar hebben we 4 studenten ervan. En die onderzoek je elk onderdeeltje dat op boord komt hoe duurzaam het is. Ja, de wereld verandert. Dus we moeten eigenlijk misschien al een beetje wat aan doen om het beter te krijgen. Ja, daarom zijn we vooral met de duurzaamheid bezig. En we willen een duurzaam boord maken. Daar is ook andere dingen met bankers. Dus ja, stel je voor, er is die nog van deze boord. Zoekt hem recyclen kennen en dan zoekt er wat oorzaakje kennen. Een hot-up of een buszakje, neem maar wat op. De deelwinkel is een plek waar je spullen kan komen brengen, spullen kan komen halen, maar ook vooral je talenten en je kwaliteiten kan komen halen. Dat je van delen rijker wordt, dat niet alles om geld gaat of om bezit, maar dat ook juist de ontmoeting en het gratis dingen weggeven, maar het ook gratis dingen geven, dat van zeer grote waarde kan zijn in de samenleving waarin wij leven. En wellicht dat je ook iets van andere mensen kunt leren. Maar misschien wel het meest centrale punt van de deelwinkel is de koffietafel. Dat vinden we eigenlijk het allerbelangrijkst. Dat mensen zich hier thuis voelen, dat ze even op adem kunnen komen en met de mensen aan de koffietafel hun verhaal kunnen delen. Want dat is uiteindelijk waar de deelwinkel voor bedoeld is. U ziet, zitten wij hier gezellig aan de koffietafel. En ik wil u dan ook van harte uitnodigen, ook namens de vele betrokken vrijwilligers, kom er eens langs. Een aantal jaren geleden zijn we gestart met dit gebied klaarmaken voor een biologische moestuin. En we proberen hier ook permacultuur en wisselteelt toe te passen. Ja, de tuin is voor ons een heel mooie plek om met de medewerkers een prikkelarme omgeving te creëren en te leren van de natuur. De reden waarom we met wilde planten bezig zijn is omdat we overtuigd zijn dat de leefomgeving van mensen weer verrijkt moet worden met wilde planten. De directe leefomgeving hier te gaan verrijken. De medewerkers die kunnen hier tot rust komen. Ze zijn gewend om te moeten presteren of om het allemaal zelf te moeten uitzoeken. En hier gaan we met elkaar de tuin opbouwen. We kweken de groenten, daar kunnen ze zelf van eten. Een bewustzijn ontwikkelen van de natuur en van waar het voedsel vandaan komt. Ik ben heel trots op al deze initiatieven, maar ook al die andere initiatieven in onze gemeente die de wereld een beetje mooier maken. Want alleen samen kunnen we dat doen. Voor deze en de toekomstige generaties.